Beste mensen, je ziet, deze boeken zijn belangrijk. Ik vind ze belangrijk. Waarom vind ik ze belangrijk? Omdat ze, wil je een goede gezondheid, dan moet je dan, de juiste dingen toepassen. Amen. Alright guys. Nu gaan we dan in onze studie voor vandaag. We gaan praten over Satan, de mad scientist. En laten we even gaan kijken wat de Heer in petto heeft voor ons. Alright, Satan, de mad scientist. Satan, de gestoorde wetenschapper. Sommige mensen vragen zich af, maar broeder Daniel, wat bedoel je met Satan, de gestoorde wetenschapper? Wat weet Satan over wetenschap? Laat me wat zeggen. Satan is geen kleine boy. Satan heeft meer dan 6000 jaren ervaring. Ik heb misschien nog een paar niet eens honderden jaren ervaring. Satan heeft jarenlang ervaring en hij weet wat hij doet. En broeder Daniel, sana se wat chakung. Just fasten your seatbelt. Say, least today. Dan zou je maken mee idee. Onze openingstekst vinden we de drie engelen boodschap is onze openingstekst. En het zegt hier. En een andere engel, een tweede engel, volgde zeggende. Gevallen, gevallen is het grote Babylon. Dat de wijn van zijn hoerderij al de volkeren heeft doen drinken. So Babylon in meki de volk dringi. Babylon is on the horizon. En op dit moment zie je dat de wereld, een bepaalde driekwart van de wereld kan je zeggen, is aan de kant van de duivel. En zelfs in die kwart, Satan abemannetjes. Dus je ziet op je wang, uiteindelijk wie gered zal worden, is maar een kleine groep. Een kleine groep die trouw is aan God, die trouw is aan alles van de Heer. Niet alleen maar op het gebied van het geestelijke, maar ook het fysieke gebied. Waar we allemaal streven om gezond te leven. Oh yes. Zo we zien dat de hele wereld de wijn van Babylon heeft gedronken. Dat zegt Openbaringen 14 vers 8. Dat de wijn, wanneer het komt op Babylon, wat doet wijn met je? Sterke drank. Het laat je dronken worden. Ja, en dit is letterlijk wat er ook gebeurde in de tijd toen fysieke Babylon nog steeds bestond. De mensen dronken zich kapot. En toen die aanval kwam van de Media en de Persen, waren de Babyloniërs dronken. Net zo hoe die tijd de Babyloniërs dronken waren, net zo zal God ook wanneer hij zal komen, de wereld dronken zijn van de wijn van Babylon. Die geestelijke wijn. Er komt een geest, er komt een eenheid in foolishness. Eenheid in je kan zeggen, in negativity. Eenheid in leugens. Gods volk moet zich afchappen. Gods volk moet zich afknoppen. En dat kan alleen wanneer we bij Jezus zijn. Wanneer wij God volgen overal waar hij gaat. Amen. Zo wij hoeven niet mee te doen met die geestelijke hoerderij van Babylon. We kunnen eigenlijk op een afstand staan en kijken wat er gebeurt. Hoe God de aarde zal vernietigen met vuur en vlam. Maar wij moeten geen deel hebben aan deze akkefietjes van Babylon. Alright, we gaan nu kijken naar een paar ontwikkelingen die er nu plaatsvinden in de wereld. En dan mag je dan uw mening geven in Jezus' naam. Oh my God. Look at that. Halley's Comet, baby. Look at that. Oh my God. What is that? Thompson says the meteor burned for about 2 minutes. Well,
anyway, if your name's Lucy, good on you. That's right. You can call it after yourself if you really want. You can be part of it if you want, exactly. Yeah. Now, Brad, mysterious radio signals have been detected near the centre of the Milky Way galaxy. But just speaking of life, random radio signals we were picking up. Is this life? Not aliens, unfortunately not, but probably some other new random excitement thing in the center of our galaxy. Maybe one day it will be aliens, but I don't think it's today. The heart of the Milky Way galaxy, also known as the galactic center, is emitting some unusual radio waves, extraordinary signals that are unlike anything known to mankind. They've been discovered by a team of scientists at the University of Sydney. The scientists say these signals are beyond their understanding. They're not coming from a star or a planet, but from a new kind of celestial object. The story is truly puzzling. And when staring at the Milky Way, they saw one area that had a signal, but the signal, it didn't stay on or didn't stay off. It kept popping on and off, but at weird times. So there was no rhyme or reason, so to speak. And then things in space usually have a repeated pattern because they're going around something or they're spinning. They kind of have a natural speed or rate. The fact that this is changing seemingly constantly is quite an interesting surprise. Now, we don't think it's aliens, but we do think maybe it's a new class of an object. Maybe it's some sort of new type of star that's erupting or variable or exploding. So a really cool discovery, once again, here from Australia. Well, what is that? Aliens! A pattern of lights over Paterson, New Jersey on Monday night caused a bit of a stir with residents on the ground, all trying to make sense of the unidentified flying objects. There's a lot of them, bro. There's a lot of them! Louis Stevens, who was on the ground filming the spectacle, says he lost count of what he called flying white circles that he says morphed into different shapes. You see it on YouTube and you be like, it's always somewhere out in Nevada desert somewhere. The shock was more like, is this really real? Like, are we really looking at what we think we're looking at? Headed toward those mysterious lights dazzled the skies over downtown Paterson for more than 5 minutes, Stevens said, ending the run over nearby Garrett Mountain. Pix 11 News sent the video to the Federal Aviation Administration, where an official reviewed it, checking in with local air traffic. We were told nothing unusual was reported. There's a lot of them, bro. There's a lot of them! Now, whether they were drones or some supernatural phenomenon remains unclear. Officials are urging members of the public who do see this type of activity to report it to the National UFO Reporting Center, or if they feel their life or property are in danger, to call police. Well, good morning. Yeah, you can see this thing from all over Metro Detroit, all over the state, even in another country, Canada, right next door. The good news is we know it's not an alien invasion. Giant, slow-moving fireball was seen all over southeast Michigan. You had to be up pretty late to see it. It's a bird, it's a plane, it's a fireball. Around 12:45 this morning, those who were awake, like Chris Johnson in Port Huron, saw this in the sky. They were wondering what the heck it is. But it wasn't just Chris in Port Huron. This was seen all over Metro Detroit. Tim Shank recorded this video in Romulus. Turns out that it's likely a piece or a part of a meteor shower that really is going to be seen even better tonight. Now at 5, several Hoosiers in Hamilton County this morning. This is pretty interesting. People have speculated that it could be anything from a meteor to a UFO. An astronomy professor at Butler says it's most likely just a piece of space debris re-entering Earth's orbit. It is a spectacular sight when you see these things. I haven't seen things re-enter like this. Professor Brian Murphy with Butler University says it was likely not a meteor, as you just heard, because it was moving too slowly. If it was coming in front from outside our orbit, it would be moving around 4 times faster, he says, than what we saw there. It's totally a UFO. Well, a NASA rocket blasted off just before dawn this morning, beginning a 12-year quest to explore a group of asteroids orbiting Jupiter. The spacecraft, named Lucy, took off from Cape Canaveral, Florida. Scientists believe the mission will shed light on some of the solar system's least understood objects. In December, NASA is going to launch the James Webb Space Telescope. You know, this is the successor to Hubble that's going to supposedly see light from the very first stars and galaxies that formed after the Big Bang. NASA's building another spacecraft called the Europa Clipper. And so I think it's a lot of fun. It's a great time to be watching all this. Being able to learn these things about the solar system that we never knew before is truly fascinating. Ja, laten we gaan naar de andere. Oké, dit is een stuk aan de aardbevingen. Dus nou, trafio baka voor Asem Jason A. Me volgen met op YouTube. Hij zet de recente nieuws en kijk naar die volgende clip. Experienced something that strong before. Ground felt like jelly. It was just like jiggling, and the house was shaking, and I could hear glass breaking up in the house. Bumblebees
They're disappearing at an alarming rate. According to scientists at the Center for Biological Diversity, in 8 states, the bumblebee is gone. It's vanished. They say this is the precursor to extinction. It's really a huge issue. Bees are pollinators. They're essential to the agricultural ecosystem. This doorbell camera system from a viewer in Hillsborough County picks up the boom that so many across the region heard Sunday morning. Yeah, Mike, it's the mystery that everyone seems to be talking about. A mystery in New England this weekend. I know many of you emailing us saying you heard it, a loud boom, and felt your homes shake yesterday morning. We see nothing on our seismic stations that indicates that there was any earthquake activity. Nor the U.S. Geological Survey reported any earthquakes in New Hampshire yesterday. Now, we received reports of people feeling or hearing the boom from more than 40 cities and towns. People also say they felt it in northern Massachusetts and eastern Maine. Even a woman on Cape Cod writing in to say she too heard the boom. A little after 11:30, we heard a really loud boom and a really subtle shake. But for now, it all remains a mystery. Well, many folks heard a loud sonic boom around Bay County this morning. It happened about 11. There haven't been any reports of fires or explosions that may have caused that boom. Well, I heard a big boom. I just didn't know what it was. You know, it was very loud, out of the ordinary. When the boom happened, many people were startled as the loud noise interrupted their day-to-day life. It sounded like a loud bang and felt like the whole house shook for a second. Tuesday, Chris Muller's home windows started vibrating. Like a sonic boom or a large bird hit the side of the house. So I went out and checked, no large bird. For a brief moment, Kyle Thompson thought his house was coming down. Either the front of the house or our second floor roof might have caved in. That's what it sounded like. This Ahwatukee neighborhood is nestled at the bottom of South Mountain near 17th Avenue and Chandler Boulevard. The least likely possibility is an earthquake. The Arizona Geological Association at U Arizona says the last measurable earthquake felt in Phoenix happened in 2015 in Black Canyon City. It was very quick, but it was definitely, as someone else explained, it felt like the whole house shook for a second. All right, we're following some breaking news out of Hawaii where a 6.2 magnitude earthquake hit off the eastern coast of the Big Island just before 3 p.m. our time. The quake happened just miles off of Naʻalehu shortly before noon. Big Island residents are no stranger to earthquakes, but some say this one felt different, more intense. And the earthquake just went boom. It felt like an explosion, and the house started shaking. I mean, violently, like we've never experienced something that strong. Viewers sent us photos of items that flew off the shelves and onto the floor at Ace Hardware in Naʻalehu. And it was felt in Kihei, too. All of a sudden, I felt the couch that I was sitting on rocking back and forth. I've been in a lot of earthquakes in Hawaii, and I've never been this scared. An earthquake also shook the island of La Palma on Thursday, the strongest since volcanic activity picked up. Now to Spain, and the Cumbre Vieja volcano on the Canary Islands shows no sign of slowing down, more than 3 weeks since it first erupted. The last time Cumbre Vieja erupted, it lasted just over 3 weeks. But 3 weeks on this time, and there's still no end in sight. The river of red-hot lava has now pushed over the boundary of the evacuated area, forcing several hundred more people to... The variety of plant and animal life in the UK is so depleted it could cause an ecological meltdown. Scientists at the Natural History Museum say that the UK has only 53% of its biodiversity left, and that's well below the global average of 75%. The air we breathe, the water we drink, the food we eat, all rely on biodiversity, the variety of all plant and animal life on Earth. But biodiversity is dwindling fast because of us, with an estimated 1 million species at risk of extinction. 3% of its biodiversity, 5%, according to a new study from the Natural History Museum. Researchers say there's little room for nature in a country where so much of the land has long been built upon or used for intensive agriculture. We risk an ecological meltdown, a future in which we can't rely on nature to provide the energy, food and timber we need. Biodiversity is more than something that's beautiful to look at and that we love. It's the foundation of our society. We've seen recently how disruptive it can be when supply chains break down. Nature is at the base of our supply chains. The team from the Natural History Museum hope their data will help global leaders meeting for the UN Biodiversity Conference next week. During a week of virtual talks hosted by China, negotiators will thrash out plans for protecting nature over the next 10 years.
none of the targets for the previous decade were met. And scientists say this is our last best chance for a sustainable future. Beste mensen, wat kunt u zeggen? U mag even reageren. Wat komt in u op? Graag uw reactie. Faisje alle sanya lobi wang sep sanuri ingron tapu. Wat komt in u op? Talk to me. Wat komt in u op? De we priek de sanja aladi. En we wijzen de mensen erop dat we geen tijd meer hebben. Dan worden we uitgelachen. Dan worden we gezien als deze mensen zijn kindsie, deze mensen die zijn mannen zijn, you know. Maar als ik u nu wijs dat de duivel effect heeft op klimaatsverandering, hoe zou je daar reageren? Als ik u nu wijs dat Satan effectief op de natuur, dat hij een mad scientist is en dat niet alle natuurverschijnselen komen van de natuur zelf. Dus God die het toelaat natuurlijk, maar niet alles komt gewoon van de natuur. Sommige natuurverschijnselen, sommige dingen die nu gebeuren in de natuur, wordt gecreëerd door de duivel. Verder wat dat hij dan. Wat kan u zeggen? Wat kan u zeggen? Talk to me. Als ik nu zeg dat we leven letterlijk in de laatste dagen en dat we geen tijd meer hebben, wat gaat u dan zeggen? Come on, talk to me. Welkom Kabradinho. Blessie. Wat kan u zeggen? Laten we gaan kijken. Dit is wat de Bijbel zegt. Is Satan nu bezig op aarde? Kijk wat de Bijbel zegt. Daarom verheug gij, o hemel, ja toch, wie daarin wonen. Wee de aarde en de zee, want de duivel is tot u nedergedaald in grote grimmigheid, wetende dat hij weinig tijd heeft. Ziet u dat? De Satan gaat rond als een briesende leeuw, zoeken wie hij kan verslinden. Shatori? Zo, de duivel is constant bezig om overal wanorde te creëren. Oh yes. Met grote grimmigheid. Weet je wat dat is? Grote grimmigheid. Want taki groskin na ala wurak is hij bezig. Laten we verder gaan. Dit is gewoon een voorbeeld hoor. Ama de bezig. Hij is boos. Hij weet dat vele mensen onvoorbereid zijn. En kijk wat hij doet. Hij geeft ons de luxe. Hij brainwasht ons. Hij houdt ons bezig. Omdat hij weet dat we in de tijd leven van het onderzoekend oordeel. Waar namen weggehaald zullen worden en namen geaccepteerd zullen worden. De vraag is nu, aan wie's kant staat u? Hij weet het. Hij weet dat we in de time of the end leven, de end time, de laatste dagen leven. Hij weet het. En daarom doet hij alles wat hij kan om ons bezig te houden. Het zegt hier, zelfs in de tijd van Job. In de tijd van Job, beste mensen, had God toegelaten
En de Heere zei tot Satan, van waar komt gij? En de Satan antwoordde de Heere, van een zwerftocht over de aarde, die ik doorkruis. En laat me toch een stuk lezen uit de Bijbel. Ja, Job 1. Gaat we weer naar Job 1, vers 8. Je ziet, God geeft Satan eens gara, actie Satan pak moto. Ja, actie Satan pak moto. En kijk beste mensen. Arkia. Wat we nu moeten doen, we moeten scoren, we moeten de mensen scholen. We moeten de mensen scholen, guys. We tegen you. No time to lose, no time for jokes. Scoren desma lobby wang. Job 1 vers 8. Het zegt, laten we vers 6 nemen hoor. Op een zekere dag, nu kwamen de zonen Gods om zich voor de Heer te stellen. En onder hen kwam ook de Satan. En de Heer zeide tot de Satan, van waar komt gij? En de Satan antwoordde de Heer. Ja? De Satan antwoordde de Heer. Van een zwerftocht over de aarde, dat ik doorkruist heb. Toen zeide de Heer tot de Satan, heb gij ook acht geslapen op mij, knecht Job? Acht geslagen wil zeggen, heb u. Die val je op aan. Ja? En hij zegt, want niemand op aarde is als hij, zo vroom en oprecht, godvrezend en wijkende van het kwaad. En de Satan antwoordde de Heer, is het om niet dat Job God vreest? Heb gij zelf niet hem en zijn huis en al wat hij bezit aan alle kanten beschut? Dus daar zie je weer de bescherming van God. Hier zie je weer, guys, als je voor God leeft, gaat God je beschermen. Maar er zijn momenten waar God toelaat dat Satan je beproeft. Om je geloof in principe, om je geloof in God, om te kijken of werkelijk je werkelijk geloof in God, of werkelijk je een gelovige bent. Want tackles, problemen maken ons sterker. Ja, problemen maken ons sterker. Moeten ons sterker maken, guys. Daarom laat God problemen toe. En hij laat dingen toe, pas. Satan kan je aanvallen, Satan kan je testen, pas wanneer God dat toelaat. Denk aan het verhaal van Job. Heb gij hem zelf niet met het huis en zijn inhoud beschut? Het werk zijner handen hebt gij gezegend en zijn bezit is zeer toegenomen in het land. Strek daartegen uw hand uit en tast alles aan wat hij bezit. Of hij u niet openlijk zal vaarwel zeggen. Satan zegt, oké, Gado, if you vind dat, als je vindt, dat Job loopt je, puur uw bescherming. Puur uw bescherming, dan moet je dat Job ook wil lippen. Job gaat je laten. Ja toch? Satan dacht de Heer uit. En de Heer zei tot de Satan, zie al wat hij bezit, zij in uw macht. Alleen tegen hemzelf zult gij uw hand niet uittrekken. Toen ging de Satan van des Heeren aangezicht heen. En als je verder leest, als je doorleest, zie je hoe Job werd getackeld omdat God dat heeft toegelaten. Nou, kan het ook zijn vandaag dat de Heer het toelaat in dat wat wij hebben gekozen. En in dit geval wordt iedereen aangetast. Gelovigen en niet-gelovigen. De aarde wordt aangetast. Nu op een grotere schaal. In Job's tijd was het gewoon Job alleen, specifiek. Maar nu zie je, God laat toe dat Satan zijn ding doet. En beste mensen, dit is het moment waar wij samen met God moeten werken. Want de duivel die gaat rond als een briesende leeuw, zoekende hoe hij kan verslinden. En als u niet bidt, als u niet standvastig wordt in uw geloof, als u, beste mensen, God niet aanroept en zoekt, dan kan ik u alvast zeggen, dan bent u al verslagen. Want de Satan gaat niet grappen met ons. Hij gaat alles doen. Hij gaat het leven op aarde zo moeilijk maken. Alleen wij die
Wij die zullen 100% zullen vertrouwen op God. Die zullen het maken. Dus je ziet Lobiwang, God laat toe. En daarom is hij vandaag, en vele van de dingen die gebeuren in de wereld, de klimaat, de aardbevingen en de tsunamis en de orkanen en zo. Ik wil geloven dat niet allemaal zelf door de natuur worden gecreëerd. Ze worden gecreëerd door de duivel. Hoe weet ik dat? Laten we verder gaan kijken. Dus je ziet, we zien al in het boek van Job dat God toelaat. Dus Satan kan tot een bepaalde graad zijn ding doen en God laat toe. Ook omdat wij zelf ongehoorzaam zijn en wij zelf ervoor hebben gekozen. Ja? En Isaiah vraagt, maar hoe heb ik ervoor gekozen? Zolang je voor Satan leeft, dan gaat God toelaten. En nu, laat me wat zeggen. Karo de bezig is voor een beschermde anu. Oh yes. God is bezig zijn beschermde handen, beste mensen, uit de wereld te halen. Wat zegt het boek van Genesis? Mijn geest zal niet langer twisten met de mens. Er zijn dingen die we soms meemaken, die we zelf hebben onder. Hoe Jawel. Laten we verder gaan. En hier zien wij, ongeveer wat Job heeft meegemaakt. Je ziet, Job zijn vrienden schelden hem uit. Zijn eigen vrouw kon hem niet bijstaan en zei tegen attack vloek daar uit de jong. Want vrouw tegen Job. Vloek God en ga dood. Job karafro dat je bent een domme vrouw. Ga me kalus garo. De Heer heeft gegeven, de Heer heeft genomen. Garo gilibi, garo wankateking. Job, ondanks, beste mensen, ondanks Satan martel Job, toch Job, tahoor naar Gado tot het einde. En Gado bless Job. En net zo moeten we als Job staan vastig zijn, beste mensen. Voordat de genadetijd sluit, moeten we ook als Job zo trouw zijn aan God. Aan het einde van de dag zal de Heer jou belonen. Oh yes, de Heer zal ons belonen. Iedereen die hun best hebben gedaan om te leven voor Jezus. God zal je waarlijk belonen, beste mensen. Kom maar ervan. Nou, we weten allemaal wat Satan zijn plan is op deze aarde. Het zegt hier, en Jezus shatori, Jezus die van de fariseërs ben doe, en ook voor Satan. Kijk hoe Jezus de fariseërs beschreef. Gij hebt de duivel tot vader en wil de begeerten van uw vader doen. Die was een mensenmoordenaar van den beginnen en staat niet in de waarheid, want er is in hem geen waarheid. Wanneer hij de leugen spreekt, spreken naar zijn aard, want hij is een leugenaar en de vader der leugen. Huh. Beste vrienden, dit zegt aan mij en u, come on, talk to me, dat de dingen van God, of tenminste, er zijn mensen op deze aarde die tot het einde van deze wereld de wil van Satan zal doen. De Bijbel zegt, Satan is gekomen om vernietiging te brengen, maar ik ben gekomen om leven te geven in overvloed. Maar toch zie je dat mensen vandaag nog steeds zo blind zijn, dat ze door willen gaan met hun akkefietjes en denken van, garonong bestaat. Lobiwang, wanneer God straks de 4 engelen, de 4 winden, zullen loslaten, zullen wij de poppen zien. De mama dat deze de poppen zien dansen, no? Dan zullen wij action zien. Was je actionfilm? Dadelijk. De gado olus de fowinti openbaringen 7. De gado olus de fowinti dadelijk. Dat was je toch. Dan zullen we zien sumana aya, na sumana gangster. De gado olus de fowinti dadelijk. En alleen degene die trouw zijn aan God. Alleen degenen die hebben gestaan voor waarheid, voor eerlijkheid en hun best hebben gedaan. Hebben geleefd voor Jezus. Hebben hun best gedaan. Hebben leven gegeven aan God. En door de kracht van de Heilige Geest hebben doorgestaan. Elke probleem die op hun pad komt. Die hebben gestaan. Die mensen zullen staan in de eindtijd. Washitori, Arkija. Dus de duivel is bezig. Hij is bezig. En weet je wat hij doet? Ik heb gisteren iemand gezegd. Daarom
Sister White Chatori, gado soren of vision, gado soren bepalen zijn is ascript in de boek. Country living. Luister, we zijn zodanig beste mensen, één geworden met de wereld, waardoor het moeilijk is om uit de grote steden weg te trekken in de toekomst. If je dan de foto, guys, denk ook na. Platteland leven. Isabi to, de man zit naar Holland, de man zit naar Amerika, de man zit naar Ulibi de biggie foto. Trek liever naar een dorp waar je weet van Isabi to, Timoro rust dit. Want waarom beste mensen? Sommige van deze wetten, die men straks gaat creëren, gaat niet echt effect hebben als je op afstand loopt. Op biggie foto staat een biggie foto, maar dan heb je nog tijd om weg te trekken overal waar, want God bijvoorbeeld, ik had het even zo naar mij gemoord, toch? God is bezig de steden te bezoeken. En daarom laat hij soms dingen toe. I'm telling you. God is bezig. Dus, en Gods woord is al klaar. Job, het boek van Job zegt het. Of weet jij niet? Laat maar, wacht, kom je lezen. Ja, het boek voor Job. Tof story, beste mensen. Kom nu even pakken naar boek. Maar echt tof story, garo is zo. Garo tegen Job. Bent u gegaan in mijn schatkamer? Oh yes. Garo tegen Job. If Job go in schatkamer voor go luku, dan sansa garo pot klaar dikba voor a thing, voor judgment. Ja? Bent u geweest in mijn schatkamer? Garo tegen Job. Ik go luku. Sa di mi schatkamer. Pasan klap bakay lubi wan mi denk mi. Ik pak mijn feeling, want het is in het boek van Job. Sabi nog maar feeling noemen dit. Maar het komt erop neer. Pegade sor Job. Tak. En woroko sande klaar dikba. Oh ja. Pierre. Zijt gij doorgedrongen tot de bronnen der zee. Ik kan het niet vinden, maar het is zijt gij. Het heeft niet te maken met zijt gij. Dan gaat het tegen Job. Dan gaat het tegen Job. Zijt gij doorgedrongen in de schatkamer. Dus eigenlijk gaat het voor de something, de roko something klaar. Beste mensen. Zijn we klaar om getoetst te worden? Zijn we klaar om getest te worden? Maken we ons druk met onze zaligheid? Wanneer we elke dag opstaan, dank voor de Heere Vader, u hebt me weer een dag gegeven. Dat ik kan meke boenen aan u. Beseffen we wel hoe laat het is, beste mensen. Moeder. Nu komt het. Luister goed. Luister goed wat en dit wordt gehaald uit dit is een boek maar nou val ik mooi boek ook toe. En het zegt, en kijk wat de Gizeh-profetie zegt. Zijn verzoekingen leiden menigte naar de ondergang. Onmatigheid ontront de reden. Sensuele verwennerij, strijd en bloedvergieten volgen. Satan geniet van oorlog, want het wekt de ergste hartstochten van de ziel op en drijft dan de eeuwigheid mee naar zijn slachtoffers die doordrenkt zijn van ondeugd en bloed. En nu komt het. Het is zijn doel om de naties aan te zetten tot oorlog tegen elkaar. Want zo kan hij de gedachten van de mensen afleiden van het voorbereidingswerk om op de dag van God te staan. Zie je wat hij doet? Hij creëert alle dingen. En mo lees die uit Abukufu. Is Abuku ja, reis naar boven natuurlijk van Roger Monroe. En het zegt hier over de sectie in bladzijde 7 en die Melissa Sanja. Dat direct denk ik Abukufu Roger Monroe. En kijk wat hij zegt over de vriendelijke geesten. De meteen Satan de bezig toch in de horizon. If minangayu it tapwai fushi de sani. Dat we breni en dat we go lassi. Kijk wat hij zegt. Hij zegt,
Vriendelijke duivelse geesten. Verschillende malen heb ik term vriendelijke geesten gebruikt. Misschien moet ik dat iets beter uitleggen. De hoge priester van de spiritistische groepering heeft het deel duidelijk gemaakt dat de legers van Satans geesten heel goed georganiseerd zijn. Wat heb je gezegd? Jawel, je hebt het goed gehoord. En hij draagt zijn werk op dat eigen is aan hun bekwaamheid. De priester verklaarde dat gevallen engelen, luister goed, in 3 onderscheidende groepen uiteenvallen. Dus army voor Satan is in 3 groepen. En hij zegt, de vriendelijke geesten, de strijders en de onderdrukkers. Die zijn de 3 categorieën. Waaronder de geest van Satan of de demonen zijn, dus dat is maar troep. En het zegt, wie zijn de vriendelijke geesten? De vriendelijke geesten zijn degenen die een groot intellect hebben. Zij hebben vermogen zich als overledenen voor te doen. Een van hun grootste genoegens is te verschijnen als de veranderde geesten van geliefden. Zo, beste mensen, je ziet maar de geesten, het doet alsof de maar dit is maar. Ze komen als doden. Dit is maar je dode moeder komt met je praten in je dromen. Ja toch? Maar oma is teruggekomen, oma contact aan me. Nee, is niet je oma. Is niet je oma, beste mensen. Het is een vriendelijke geest. Of de elkaar een vriendelijke geest. Hoe staat dat nou op de geest of vriendelijk? En het zegt hier, zij zijn gespecialiseerd. Dus het is een special unit. Gespecialiseerd in het werk, in het religieuze wereld. Oké. Zij herhalen de oude dwalingen die voor Satan zo lang en zo goed gewerkt hebben. En zo introduceren zij nieuwe. Dit vind je dit is het werk van de vriendelijke geesten. Wat is het werk van de strijders? Arkija. De strijders, zei hij, concentreren zich op het zaaien van oneenigheid in gezinnen en onbegrip. Oh, dus de strijders, dus die troppen die gezinnen. Maar de strijders creatori zijn de strijders die dat doen. Is ook een andere groep van demonen. Anina dema abi. En het zegt hier, Arkija, zulke geesten houden ervan wrijving te scheppen tussen rassen, en andere segmenten van de samenleving. Zij die de beste staat van dienst hebben, ja, wat betreft het zaaien van verdeeldheid en het vullen van de mensen met geweld en het haat, legt Satan de taak op totale oorlog onder de volkeren te veroorzaken. Oh, zijn de strijders, en hier lees ik weer, het doel om de naties aan te zetten tot oorlog tegen elkaar. Dus is het werk van de strijders. Guys, come on. Ishatori. Nou, wie zijn de onderdrukkers? De onderdrukkers, wie zijn de onderdrukkers? Het zegt, de onderdrukkers legden de geestenpriesters uit. Is een unieke groep. Doordat zij er slechts vreugde in scheppen om ellende en vernietiging onder het menselijke ras te veroorzaken. Hier hebben we te maken met climate change en al deze ziektes die worden ontstaan. De ebola, COVID-19 en al deze ziektes, beste mensen. U ziet het hier, zijn de onderdrukkers en ze genieten wanneer ze mensen zien, HIV en AIDS en, is massa. Ishatori, beste mensen, ziet u in welke tijd we leven? Ik heb een kapje mooi staan in de plaats in de samenleving. Nu is het de tijd om het goed te maken met Jezus. En kijk wat hij zegt. Kijk wat hij verder zegt. Hij zegt verder. Toen onze grote meester en zijn geesten met gezellen verkeerd werden begrepen en naar deze planeet werden verdreven, zijn zij bezweken onder een geestelijke inzinking. En van dat godsgericht zijn zij nooit meer hersteld. Ja, de enige manier om het hem betaald te zetten, ja toch? In het ruïneren van de levens van hen die naar zijn beeld geschapen zijn. Kost maar voor 20 SLD als je dit boek graag wilt. Ja, lees in de boek. Ik heb nog een aantal hier.
Koop, lobbywang. If weer misschien voor iemand kopen, bayato lobbywang. Dit boek praat over hoe Satan te werk gaat en wat ze van plan zijn te doen om de aarde, tenminste de toekomende aarde te vernietigen. En wat hij allemaal gaat doen. En toen ik dit las, die milisa sa ya tapa dus voor een trabuku, dan mi leken na buku ya mi tak boy. Je ziet dat dema apoling, je staat gade Europa. Ik va gado lea manja, net zo gado lea ook to assisa en ze praten dezelfde taal. Alleen aan andere woorden. Je ziet dat bewang, dit is hoe Gods geest werkt. Hè? Sowieso werkt Gods geest. Gods geest brengt meer licht aan de zaken. Guys, wat kun je zeggen? Wat ik net heb gelezen. Wat kun je zeggen, guys? Wat ik net heb gelezen. Talk to me. Wat kom je nu op? Ik hoor mensen al zeggen, broeder Daniel, boy. Dus al die tijd. Ja, al die tijd. Broeder Daniel, zullen we zeggen, broeder Daniel, dit is wat er nu gaande is in de wereld. Jawel. Helemaal. Laten we verder gaan. Dit is wat er nu gaande is, guys. Overal zie je heel veel ellende. In Germany, in Rusland, in USA, in China, in Karkom. We zien vandaag nation, rise against nation, oorlog, takkie put me. Koninkrijk tegen koninkrijk, Satan's army is bezig. Overal zie je oorlogen. In het Midden-Oosten. Midden-Oosten heeft geen rust. Constant mee vertangen de schrift. Met bombardeer de schrift. Hadden we laatst Eerste Wereldoorlog. Ja? Eerste Wereldoorlog waar levens werden beroofd. Mensen zijn doodgegaan. Aantal mensen. Bij de Tweede Wereldoorlog. De Tweede Wereldoorlog was ook on the horizon. Ja? Dit zijn belangrijke dingen die je moet weten. Grote events in onze wereldgeschiedenis. Miljoenen mensen zijn in hun graf gegaan. Onschuldige mensen. En nu komt het, wat ik met u wil delen. Satan werkt ook door de elementen, luister goed, heen om zijn oogst van onvoorbereide zielen binnen te halen. Zie je daar? Satan werkt ook door de elementen heen om zijn oogst van onvoorbereide zielen binnen te halen. Hij heeft de geheimen van de laboratoria van de natuur bestudeerd. En hij gebruikt al zijn macht om de elementen te beheersen, voor zover God dat toestaat. Hoe snel werden kuddes en runderen, bedienden, huizen en kinderen weggevaagd, toen hij werd toegestaan Job te kwellen. En de ene moeilijkheid volgde de andere op als een oogwenk. Het is God die zijn schepsel afschermt en ze omheimen tegen de macht van de vernietiger. Kijk daar met roem. Hij heeft de geheimen van de laboratoria van de natuur bestudeerd. Zie je nu waarom ik zeg dat, Satan ook een vinger in de pap heeft? Vele van natuurrampen geloof ik niet dat het door God komt. God laat toe dat hij het doet. Hallo? Bent u daar? Satan! En wie gebruikt hij dan? Hij gebruikt de zieke mannen van deze wereld, de wetenschappers. De zieke wetenschappers gebruikt hij om al deze dingen te creëren. Ik geloof bijvoorbeeld dat ebola en COVID-19 geen natuurlijke dingen zijn. Het zijn
gemaakt in de laboratorium. Daarmee karing een biologische, een biowarfare. Een biowarfare, staat er gebruikt deze mannen. Om COVID te creëren, om ebola te creëren. Ziekte bijvoorbeeld, kijk, bijvoorbeeld AIDS en HIV. Zijn gecreëerde ziektes, die zijn ontstaan. Zijn experimenten. En nu de voor vaccinatie. Het doe voor in een horizon. Zelfs de rommel. Voor een kirisma. Iedereen gaat dood, nog niet. Maar je ziet, walos maar kisiki bijvoorbeeld, want ze zei niet, een boy, een schoonzoon, die gaat tegen vaccinatie, kies direct hoge bloed en alles op mankement. Pitak zuster, ze zit dat attack yes. Alles op mankement. En nu, trouwens zondag, gaan we dan horen wat we te vertellen hebben, komende zondag. Maar je ziet, Satan gebruikt deze mannen om de zaken te creëren, beste mensen. Satan gebruikt deze mannen om zijn pori te doen. Satan weet bliksemsgoed wat hij doet. En hij gebruikt deze mad science om keer op keer nieuwe dingen te creëren. Periketak den bom ontstaat, de atoombommen en alles zo staan. Periketak bepaalde ziekte ontstaan. Is te danken aan deze zieke mannen. Satan geeft zijn wijsheid, hè? En laat me u wat zeggen. In dit boek, in Race in de Boven natuurlijk, praat Roger Monroe praat over hoe wetenschappers zelfs gaan naar de duivel. Hebben een altaar. Hey, dit boek moet je hebben, guys. Dit boek moet je hebben. Ik zeg je eerlijk, zal je dan weten hoe sommige mensen zo briljant zijn vandaag. Uit dit boek, Race in de Boven natuurlijk, ja, maar het kost maar 20 en die waben ja, in voorraad. Het zegt, welke mensen gaan naar de duivel voor wijsheid? En toen hij daar was hij geschrokken wie allemaal daar zag. Hij zag doktoren. Hij zag doktoren. Hij zag politieke mensen. Zelfs presidenten gaan ondergronds naar dit soort plaatsen. Want de Bohemian Grove in Amerika is een plaats waar presidenten samenkomen om hun akkefietjes uit te halen. Ze offeren baby's daar. Politicus. Presidenten, ex-presidenten. Ze zijn één hoor. Eén pot naar democraten en republikeinen. Iedereen gaat daar voor om one big happy family. Om sacrifice te doen. Sommige, bijvoorbeeld in Amerika bijvoorbeeld, hoor je. Predikanten zelf, ja zuster. Jawel. Dat heb ik gehoord van een Afrikaanse witch doctor. En hij zei eens dat zelfs predikanten gaan naar die voedemangs om. Daarom zie je dat ze sommige dingen kunnen doen. Omdat ze worden geleid door demonen. Ze staan op mensen. Ze puffen in mensen hun gezicht. Ze laten mensen allerlei domme dingen doen. Ze laten mensen gras eten. Allerlei dingen wat gebeurt. Het gebeurt ook heel veel in Afrika. En je ziet, en de juju is een soort dingen die men doet. En even pastoren gaan naar daar. Mag je een voor een pastoor? Er is een boek Afrikaanse heksen. Ik heb het niet hier hoor. Afrikaanse heksen. En dat boek zegt hoe een pastoor. Mag je in korte met hoor. Sorry. Vrouw een pastoor hij had een kerk, maar zijn kerk was klein. In Afrika, een van die landen. Ik denk in Nigeria of in Ghana. Een van die landen. En deze pastoren. Of nee, deze kleine pastoor ging naar de andere grote pastoren. Want Amma bestek atrama bedrijf. Walos ma Amma abi. Die man heeft geld. Die man heeft kerk groeit als boy. Amma gona mama dat vijf. Amma dat vijf kerk is zo. Hoe is jouw kerk zo succes, jong? Dat is zo biggie en you know man. Amma dat hoor is van. Je wil biggie like me. Amma dat ja me, ik kerk biggie toe me. Is dat beter me draai toe? Amma kerk agera kerk negro. Amma dat no spam. Laten we gaan naar een ander land. Amachara magana trakondre. Amen, sister. Isa over sami abe, sister. Isa over sami abe. Na stem sami botak. Er is een zeemeermeid in de zee, een van die landen. Pe ama moest bengo. Dan moest hij dan
seks krijgen met die zeemeermeid, of ja, met die demon, want de zeemeermeid bestaat niet, zijn demonen. En die zeemeermeid of die mermaid zei aan die man dat hij seks moet hebben met virgins. En je ziet dat vaak bijvoorbeeld wanneer mensen worden opgeofferd in die occultsgroepen. Wanneer mensen opoffering plaatsvinden, zoeken ze altijd naar de mooiste dame en eentje die een maag is. God alleen weet waarom dat gebeurt, maar eentje die een maag is en de mooiste van de familie of de mooiste van die dorp. Dat gebeurde ook in de tijd van de Edomites. Ja? Alright, so je ziet, mensen gaan dingen zoeken. Net zo wetenschappers dingen gaan zoeken bij de duivel. Net zo zoeken ook pastoren en grote businessmannen. Dat de duivel ze zegen en ze moeten wat doen. En guys, gelooft u mij. Als je een oogje kon kijken wat er allemaal gebeurt achter de schermen, zou je nooit meer God zo wegen loslaten. Met tegen je studeerde santo mi sabitot. Mi no bedrapen nooit goluku. Maar doordat je luistert naar getuigenissen en je toetste, je stak in werkelijk klopt. Dus human sacrifice vindt nog steeds plaats. Een menselijke opoffering vindt nog steeds. Tiere solisi man, ik vermis de man, vind de man. Dat gaan we niet verwonderen. In Amerika bijvoorbeeld, tal van kinderen worden soms vermist. Nooit de man of nooit meer de man vindt de man. Kinderen opoffering. Ze offeren op voor die goden van ze. Kirapchin, kanis, kotapchin, kipuru, pura ati. Allerlei dingen doen ze. Laten we God bidden. Zo er zijn net science vandaag in onze samenleving. En hier zie je zo weer, in de Wuhan lab. De Wuhan lab. Hier heb je. Is nou een tof foto's aan Finny. Je ziet een visie van man. Is nou een reet man. Reet. En hier zie je ze aan het creëren. De mad science. Creëren allerlei dingen. COVID-19 bijvoorbeeld is gecreëerd. Dat normaal maar dat heeft niet idee. Is een biochemical warfare tegen de human being. En een van die Rosetta Stone, is het Rosetta Stone? Ja, Rosetta Stone. Misschien Rosetta Stone. Een van de Georgia Stone. De Georgia Stone, bijvoorbeeld, in Georgia, hebben ze hun eigen 10 geboden. En ze zeggen, uiteindelijk willen ze 500 miljoen mensen op deze aarde in de hele wereld. Dat wil zeggen, 7,5 biljoen moet uitgeroeid worden. Zo, het verwondert mij niet wanneer ze dit soort dingen als COVID-19 creëren. En nu is COVID-19 on the horizon. Maar je had ook een tijdje ebola. En ik snap die ebola bij ook toe. Wallo bij paranoia ook toe. Maar goeie, dat innovatie en zo. Ebola servit dat people, maar ebola no na COVID-19. COVID-19 na een pandemic. Ebola was geen pandemic. Ebola was hier en daar wel een beetje, maar ebola was weer niet veel bij de morgen gevaarlijker. Maar alles soort maken met die bekjes dan, alles soort. Maar je ziet op die wang gemaakt, deze dingen zijn gemaakt om de mensheid op een systematische manier uit te roeien. Als je mij niet wil geloven, je hebt brief me, maar dit is aan mijn brief. Arkija. We zien films die worden gemaakt. Hoe ver men gaat. De Frankenstein, en die is nou een film. Frankenstein, the man who made a monster. Dus dat is science fiction natuurlijk, want niemand kan leven. Maar je ziet, ze promoten al en ze creëren. En luister, deze films worden niet zomaar gecreëerd. Hè? Omdat ze weten dat ze zelf op de man creëren. Dus de man is suku of de man kan gilibi. Alles doen ze. En Shilobiwang, films worden zelfs gemaakt. Om met de mensen te zeggen dat en alles wat Hollywood share, is wat ze hebben uitgeprobeerd. Hè?
Je moet niet denken dat Hollywood ik creëer want sanisa de man proberen uit. De mij proberen uit. En Hollywood heb ik promoten die de man lukken nog guys. Dit is wat we doen. Man. En als je gelooft in mij, je kan op onderzoek nagaan. Je ziet de man creëert, de man is bezig. Ze blijven dingen creëren. En zo is de san konadoro en de san de mag konadoro. Als san konadoro een biggie schade. Ze experimenteren met de dingen van God. Guys, I'm telling you, we're living in very dangerous time. Very dangerous time. COVID-19 vaccins is een experiment. We noemen het verheftakking. Laten we even gaan kijken naar een kleine clipje. Voor film Frankenstein. You too. Hey? Quite a good scene, isn't it? One man crazy, 3 very sane spectators. Suma, no? Moet je allemaal dat mensen in je moet je goed luisteren wat die man zegt. Moet je goed luisteren wat die man zegt. Alright guys, Jeng? Michelle Obiwang? Hallo? Zijn beste mensen? Dit is Area 51. Wacht. Safe.